Welkom bij NatureSprite. Ik ben Bessink Rijkstra, ik ben 35 jaar en ik werk bij NatureSprite sinds 2008, dus ongeveer 12 jaar in dienst. En ik ben als teamleider in productie. De grootste uitdaging op dit moment binnen onze bedrijf, en met name binnen de productieafdeling, is waste te reduceren en zoveel mogelijk efficiënt te kunnen werken. Operator die gaat de LDI bedienen en dan heb je ook handjes minder, maar ook voor ergonomie. Dit is echt een, in de toekomst, eigenlijk wat de toekomst biedt, is dat ergonomisch is veel perfect, omdat het hoeft niet iemand te staan de hele dag daar te stikken. En ook voor de operators in dit geval is echt een makkelijke applicatie om te bedienen. Wij vanuit NatureSprite geven wij aan Bizerba LDI 20 een cijfer van 8 op dit moment en dan ik denk aankomende maanden zou wel een hogere cijfer zijn.